een leven aan een supermarkt. Leef nu wil ik eens vertellen wie man vroeger in den jen. Wat heeft men het joodhuidse daar in het leven? In een supermarkt, daar werd het vroeger niet gegeven. Man broekt op huid ook geen thuismiddel dragen. De inkoopswaren kan man bis aan het auto varen. Vertelt man van vroeger, zijn kinderen en enkel, waar in jede straat, waar in je geschäft, in een winkel. De weg naar de winkel, die was niet wijd, en voor de kleinere hadden alle lui ook nog tijd. Die kost men zich immer het nutste vertellen, en nog schuldig aanhouden, wenn man injong jelle. Die vrouw uit de winkel kaalde vriendelijk alle lui aan, ook wenn man maar het dus kapot laat moest gaan. Hadden een paar vrouwen zich hinger een duur gesteld, dan woos man, het hou zich weer aan zijn kindje aangemeld. In die reale sting maar ganz wenig drin. Alles wordt afgewacht in een tuut oder vlees erin. In zak hing er de teek, waar meel, suiker en zout. Alles sting op rie, hier wordt niks geklaut. Heringen in het vaat, en oorlijk versteen, stonden in de winkel waas neveneen. Het joof nog maalscafé, druisch echte en ries, soepenoedelen, essig, öl en Hollandische kies. Cacao en tabak, zwerjelen en ziepnaad. Man kost immer jelle, een jaar weer laat. Ook glazen met klumpjes, wit, rood of groen, stingen in een rie op het teek neveneen. Schmierzeep en keerzeep en soda van Henkel. Dat alles kost man jelle bij Meschel in de winkel. In de winkel, daar wordt alles opgeschreven. En man wist genau hoe het geld wil blijven. Hoe man betaalt, het ging niet immer naar de rie. Dan kreeg men een tutje aniesklumpjes erbij. Wat man sonst nog in het huis moest gaan, dat wordt in een omdraaier met een grote koffer aan. Dat ding zo'n loze zeute vertel en prijs zijn waag aan in enig ruil. Het telde op in ganse litanie. Wieveel deel dat waren, ik weet het niet meer. Doortreksjummi, sicherheidsnoalle, spets en leen, zelf met dufkes erop, dat was jood voor het kind. Horzebengelen, boksen, treieren, heftzwekken en zeep, jummileuzen en ventieljummi voor de vlekken in een reep. Troekkneep, patentkneep, hoornolen en kemp, mottekoerelen, vuursteen, afzepen en zwem. Strik, knieën en stopnolen, rood oder klein. Nierjaren en stopjaren, wit, zwart oder groen. Erpelsmetskes, boksenremen en manjettenkneep, opnummeren, nagelbusteltjes en tasjendeuk. Schuurremen en bustelen, binsteen en wieks. Alles waardoor, het velde niks. Hou hij alles opgeteld, daar zag er. Leefvrouw, wat had u nodig? Overleg maar eens jou. Een paar jaar, mal in het jaar, daar kwam het ins vuur, dat een mens met een triangel kwam langs de deur. Die zong dan van liefde, leid en schmerz, en voor het liefste zong hij van het moederhart. Voor dat zingen, daar kreeg hij 2 groschen vuur, en dan jong hij weer bis aan de nächste deur. Met Peert en Warel kwam Alfred eraan, en bood ons heringen en rolmups aan. Dat Peert was zo maaier en riesbouwtrein, en die herringstonnen rabbelde vaas neveneen. In die tonnen, daar waren oorsleuker drin. Die kinger duwden daar eraan en stoken daar je erin. Het wordt ook geen geld onnuttig uitgegeven. Man houdt dat wat man broekte, nuttig voor de leven. En in een pfennig, wat jou jeder wel weet, der wordt voor het uitgeven 3 maal omgedraaid. Wenn man nog maar ganz wenig geld houdt, het regde immer, en zwar ganz genau. Bij de Metzger joel man rindvlees en doorwassen spek. Bij de Bäcker zwartbrood en man laat bakken er weg. Melk, die schmookt frisch, richtig lekker en zoet. Die wordt bij de boer geschöpt uit de teut. Erpel, die kellerde man damals nog in, van de boer gebracht bis in de keller erin.
Und wenn in de Buch in Kohau geschlagen, da wird die uitgeschalt und so an der Mann gebracht. In jedes Haus wird eure Werke gehauten. Das wird geschlacht und dann eingesauten. Henne hau jeder eine Stärke oder einen Dier. Und Eier muss man söken, op de Weh oder in de Schier. Und in der Sommer, wenn es war erst heet, da stinkt an der Pomp in een Emmer mit Wasser gerät. Obst und Gemüse hau man op de Weh oder in der Jagd. Ja, so war das Leben früher, ohne Supermarkt.